Bestuurders uit de IJsselmeer-regio, vertegenwoordigers van de maritieme sector en skipswerven komen Joerdelling kwamen we te zoon om naar de plannen te jaren. Voor 45 miljoen euro wordt de bestaande sluis verbreden. De provincie Friesland wil er 10 miljoen in steken. Ik denk dat dit een heel realistisch plan is. Nou, waarom denk ik dat? Omdat het Riek, waar de Oosterdiek van is en de sluis überhaupt hier al aan het werk mat. Die matten de wetterkering verstevigen. Wij als regio's, Friesland voorop, zeggen als je daar toch onder gang gaat, neem dan ik een bredere sluis mee. Dan maak je werk met werk. Ook de bregen moet vervangen worden. Dus er is nou een kans om alles in één keer goed te doen. En wij zeggen juist in deze tijd, wils de economie wel wat stimulans, een pushje broeken kin, denken wij dat het goed is om dit werk erom vast te knopen, zodat de maritieme sector, de werven onder oren, beter hun werk doen kunnen. De deputaire wil met bestuurders van Flevoland, Oerisel en Drenthe naar Den Haag toe om te lobbyen. Voor de simmer zullen ze met Tweede Kamerleden praten. De minister neemt in september een besluit.